Stichting Robol stiet voor regionaal orgaan openbaar basisonderwijs Lauwersland. Ze had tiensje een logo introduceerd en dat had ze op een wel hele bijzondere wijze dien. We gaan estafetteloop en daarmee brengen wij het logo van Robol naar elke school. Dus wij rennen straks van Dokkum naar Den Bosch en dan doen we alle in een stikje. En daarmee nemen wij eigenlijk het nieuwe logo van Robol nemen wij mee naar onze scholen. Om verschillende redenen had Stichting Robol ervoor gekozen om het logo op deze wijze onder de aandacht te brengen. Nou, eigenlijk ik een beetje mij het ego op corona. We willen eigenlijk ik wil het logo wel echt leuk onthullen. Maar ja, had je heel veel mensen bielkoor roppen om dus naar je logo te laten zien, dat is natuurlijk net helemaal coronaproof. En we willen eigenlijk alle squalen wel bij beloeken, want het is natuurlijk voor Robol breed. Dus daarom kwamen mij de Robol Run en estafette. Maar hoe ziet het nieuwe logo er precies uit? Nou, dat kan je zien hier achter op een vlag. Het is zo kleurrijk omdat dus oude logo wel verschillende kleuren hier, maar dat weer in lietse symbooltjes. En we gaan het lettertype voor dat het een beetje lijkt op een handschrift natuurlijk. Wat ik wel bij pas bij het onderwijs, een beetje speelser. En en wat ik zei, het loopje zit er dus in omdat we de leerlingen eigenlijk willen motiveren om onderzoekend te leren. Dus alle leerlingen krijgen een lietsloopje met het logo erop. Dus echt een leuk presentje voor ze. Dus hartstikke leuk. De leraren die mij dienen onder Robol Run wien de wol te spreken. Het wie heel bedierd. Maar het wie heel snel. Dat komt vooral omdat we het eerste rondje in 6,30 DNA minuten. En dat is best wel snel en dan mag de rest nog rennen. Maar het wie heel leuk. Het was leuk. Het ging ook wel goed. Het was heel gezellig. Ook de mensen die eromheen stonden was dat pept wel op. En met z'n allen is het altijd leuk om te doen. En nu lesgeven? Ja, eerst nog even douchen en dan straks weer voor de klas.